Stel je even voor. Hoi, ik ben Tom. En kind jij ook, Harmen, hè? Ja, Harmen. Ja, hoi. Je mag een visje van de mensen die er geen beeld bij hebben. Ik lees het gewoon even voor. En dan wol via de app Omroep Friesland of televisie. Neushoorn, 25 februari. Arena. Gitaargeweld. John Dem, ik even nu noemen, want ik zie hier mag je mee iets meer over vertellen. Harmen, wat gaat er gebeuren? 4 bands, keihard rock'n'roll in het Nederlands. Met heel veel gitaren en heel veel bier en heel veel gezelligheid. Wordt helemaal te gek. Ja, want wie hebben we als de gast gewoon hier? Je meidje Nederlandstalige rock. Ja. Dat wie de inspiratiebron als het ware? Ik speel in Dat Schild en we dachten, zijn er ook meer bands die mooie, harde Nederlandstalige muziek maken. En even iets anders als Bluff of als Jannes, maar gewoon Nederlands, maar dan wel met ballen. En we hebben een paar toffe bands uitgenodigd. Kroon, Willy Dark Trousers, Familie Veldhuis. En met Dat Schild openen we de avond als gastheren. Ja, die laatste is inderdaad die band. Rachende mannen, zei hij dat wat? Ja, zeker. Ja. Dat mag wel een beetje voorbeeld wezen, of net? Zoiets. Ja. Daar staat er wel een beetje in het teken van natuurlijk. Ja, nou ja, lieve ook wezen, dat wie een van de bands die toch wat delzet had naar het grote publiek met Nederlandstalige rock, hè? Ja, zeker. Rachende mannen en Heideroosjes was natuurlijk ook een groot voorbeeld. Dat is gekke muziek. We hebben een naam. Wat voor stijl? Is het al in rock of zit er nog wat verschil in tussen die bands? Er zit wel wat verschil in. Familie Veldhuis is een beetje meer richting de folk. Maar het heeft uiteindelijk wel een mooi aaneensluitend thema. Dus het valt wel echt onder het gitaargeweld. Echt beuken. Echt beuken in het Nederlands. Ja, leuk man. Is het populair of net momenteel? Leeft dit wat meer als oors? Of wil je er net zinnig weer toe te sissen? Dat Nederlandstalige rockbroer? Ik kom wel meer mensen tegen die weer Nederlandstalige rockmuziek maken. Als je in Neushoorn rondhangt en ook in andere plekken in Leeuwarden. En we willen het zelf ook wel een beetje extra schop onder de kont geven. Ja. Wel een beetje gebruiken. Ja, denk het wel. Ja. Met Dat Schild, hoe zijn de plannen na dit festival dan? Ook goed. Ondertussen bezig met veel nieuw werk. Doen mee met de kleine prijs. Aantal leuke optredens staan. Later nog in Spook. Van de zomer nog een paar leuke festivaltjes waar we naartoe gaan. Dus genoeg te doen. Veel spelen. Het lijkt mij bij uitstek een leuke festivalband. Dus ik hoop dat jullie daar wat mee doorgaan. Noem het nog even in één keer. Waar moeten de mensen naartoe? Ja, volgende week donderdag. Dus gitaargeweld. 4 bands voor €3. Dat is maar €3. Wil je nou nog Mooi. Ja. op zijn Nederlands net stenen maar erheen. Precies. Jongens, dankjewel. Laat hem hangen. Dan kunnen we er vanmiddag nog even een reclame blikje brooien met de camera's. Succes tot de volgende keer. Ja, bedankt. Goed zo. Neushoorn. Doelloze gesprekken doen mij de pijn verdragen. Ik ben wat ze noemen nogal geschift.